Zwemmen, hardlopen en fietsen. Deze sporten stonden dinsdag centraal tijdens de duathlon en triathlon in Kessel. Het evenement werd voor de 21ste keer georganiseerd. 160 kinderen uit de groepen 6, 7 en 8 van de basisscholen in Kessel en Kesselijk deden mee aan de sportwedstrijd. De kinderen die uit groep 6 zijn en uit 7, die beginnen met een duathlon met zwemmen. En dan hebben we 3 categorieën. Van makkelijk, maar 4 baantjes, tot wat moeilijker, tot zelfs 10 baantjes. Na het zwemmen gaan ze naar boven, hebben ze een ronde om te rennen. Het loopparcours. Kijk, en ons doel is erbij, ze moeten lachend over de finish komen. De hoogste groepen namen deel aan de triathlon, bestaande uit zwemmen, hardlopen en fietsen. In plaats van fietsen kon er ook gekozen worden voor skileren. Ik denk dat het echt iets unieks is. In de regio heb ik het nog nergens gezien en landelijk heb ik er ook eigenlijk nog niet van gehoord. Dat het op de 2 scholen zoiets moois wordt georganiseerd. Ruim 40 vrijwilligers hielpen mee als verkeersregelaar, maar ook om het aantal rondes van de kinderen te tellen. De kinderen moeten zich alleen maar bezig kunnen houden met het parcours. Met zijn eigen duathlon, met zijn eigen triathlon. En heerlijk genieten dus. Juist. Heb je nou een bepaalde tijd gelopen? Of, Ja, daar hebben ze dat met de stopwatch gemeten. Dus, Maar is voor jou eigenlijk niet zo belangrijk, gewoon lekker meedoen. ja, Zo is dat. ik vond het echt schitterend. Ik zie wel dat jij een doorzetter bent, zeg. Ja. Geweldig, hè. Succes nog, hè. Nog eventjes, kom op. Hè. Ja.